Bij een brek in de leiding of orenprobleem met het weternet is Vitens nou nog afhankelijk van een klant die het bureau belt. Door de inbouw van honderden sensoren die het verhoring zien de wetterkwaliteit in de gaten houden, moeten de problemen aan zijn volle jeder duidelijk wezen. Wat 2013 keer menig in Ljouwert het nog wel herinneren in een groot lek. En dat het in oorlogen durf wat we überhaupt het lek voelen. Nou, door deze sensoren kunnen we volle sneller het lek vinden, kunnen we volle sneller met de klant communiceren en weten we volle sneller wanneer het weer klaar is. Vitens is in Ljouwert en Noord-Friesland al een skofdwaande met een pilot. Die had zulke goede resultaten opsmieten dat het project nou over de hele provincie uitrollen wordt. De data die het samelen worden, geeft streekrug naar de centrale wetterverdeling van Vitens in Zwolle. Als er wat mis is, kan Vitens aan een volle gouden monteur op een paard sturen. Maar de klanten kunnen net achterover zitten gaan. Dat zou heel mooi wezen, hè? Als we uiteindelijk het helemaal voorkomen kunnen dat de klant belt. Nou, de klant zal altijd, als ze vragen hebben, zal je altijd bellen kunnen. Maar het aantal klachtmeldingen zit wat dat betreft behoorlijk naar beneden gaan. De volslijne investering in het intelligente netwerk is aan 3 miljoen euro. Nou, in Friesland moet het door het hele land uitrollen worden. We beginnen in Friesland op basis van het Friese project. Hè. De primeur in de wereld is in Friesland, dat is heel mooi. En dan rollen we het daarna uit over de provincies die het van Vitens binnen. En uiteindelijk hoop ik dat de rest van Nederland volgt. Ja, dat zal de komende jaren gebeuren.